hier op Asgaard en zoals je ziet is hier een heel leuk feestje gaande. Een feestje van DJ's, allemaal housemuziek. Ben je best nou mee dwanden? Ik ben allemaal in dit hier vorige week is een uur. Ik kreeg een uitnodiging van part-time junkies. Ja, het is house, ja, het is mijn muziek net, maar nee, ik hou van house. Ik hou meer van de klassieke rock. Dan maakt ze er een filmpje van en wat doet ze dan mee? Wij proberen hem van 0 van 8 online. En dat is een platform op YouTube en Facebook. Dat ben ik begonnen met een stel, meerdere stel enthousiasten. Maar ja, het is mijn passie wel, ik het wel zelf opzetten. En ja, en we proberen elke keer een film online te zetten. En we zitten nu had 500 likes op een pagina. Dat is de goede kant uit. We willen eigenlijk een beetje de kant uit, maar ja, dat is wel heel groot dingen. Een beetje de kant uit naar lokale televisie. En hoe vind je dit tot nu toe? Ja, heerlijk. Heerlijk. Helemaal naar je zin dus. Ja, heerlijk. Ah. Oké. Nou, dan gaan we naar beneden. Sleutels. Nou ja, jij even op het huis passen, hè? Hey, yo, ik ben er zo weer hoor. Hoe is het begonnen met de filmerij? Mijn zuster trouwde. En toen kocht mijn zwager zo'n Super 8 camera. Dat is nou echt film, hè? Dat is geen video, echt film. Je kocht een Super 8 camera en toen zie je die trouwfilm. Ik denk, dit is het. He, maar de foto's, dat zit stil. En je brengt alles weer in leven, dus het beweegt. Dus mijn 18 jaar, toen heb ik zelf een camera gehad, een projector. En toen ben ik in film, maar de eerste film die zeggen dat ik net deed, want ja, ik wil al in beeld hebben, dus ik dit zat van. Dus we kregen een glijbaan, die films. Dus, Heeft die camera's nog, die orde? ja, ik heb de eerste camera, waar ik mee begonnen ben, want die heb ik verkocht aan mijn zus. Maar die had er nooit wat met dingen met zin op zolder, dus ik zei, maak dat wel in de kast. Dus, nou, dan zet je juist de brood, dus dat is mooi. Nou, hier zit mijn verzameling in. En dan maar niet. Nou, de toverlantaarn zit ik wel vooral bij, die kreeg ik 4 uur op een jedje. En mijn broer laat dan bij me op zak, en dan ben ik stiekem zo'n avond filmpje zien. Charles Jimmy en zo dingen, dus dat ik wel uit. Maar dit is de eerste camera waar ik ooit maar begonnen ben. Er zit zelf nog een film in. Nou ja. Ziet er nog wat op? Nou, die laat 4 keer op zolder. Nee, ik weet het niet dat het op zit. Nou, deze prijs die hebben we met Pressie, met de film Pressie. Eerste juryprijs op een filmclub. Dus ik ben de vriend. Maar wat vind je nou zo mooi aan het filmen nou? Wat is dat? Ja, om mensen mooi in beeld te brengen, ja, ja, dat spreekt me aan. Vroeger weer in de band, en zo vakantiefilmpjes en zo. En die waren steeds ouder, dus als ik ze in beeld bracht, dan kreeg ik een webbeltje naar de kop, dus dat weet toen ik niet meer. Dan woonde ik net in beeld en mijn ex die was helemaal niet in beeld. Dus ik denk, nou maar dat doos. En toen ben ik lid van de filmclub. En toen leerde ik echt het film voor het grote publiek te maken. Jij bent het! Godverdomme klootzak! Klootzak! Luister, dit is het! Dat is het niet waar! Toch eraf! Klootzak! Wat niet doen! Het hoogtepunt is de première, dat de meesten dan naar die film duren. Wij zeiden al bij de filmclub, de vertoning is de beloning. Ja, en monteren, dat kwam er toen in, want dat miste ik, maar toen ik overstapte op video, want ik ben al vrij gauw overgestapt op video in 82. Zeg ik nou net een stuk antiek vallen van de kunst? Ja, dat is dit ding. Die zit hier nog vet.
interviewtje doen, dat zou je even filmen. Ik doe het even met de microfoon, ik zou een reporter met krijgen, maar die zag het niet zitten met een Friesland erbij. Oké. Dan moet ik het, ja, ik vind het jammer. Maar dan moet ik het zelf even doen, Boukje. Ja, nee, dat is helemaal prima. Dat is goed hoor. Ja. Hoi, Boukje, wat ben je aan het doen? Nou, we hebben vandaag een expositie van de Waveform Collective. Daar is er net een werk van maken. Nee, want ik ben bij het hart in de bakkerij gekomen, mijn jaar 16. Maar nee, ik heb 40 jaar, hard 40 jaar in een bakkerij zitten. En toen, na de scheiding, ja, toen kwam het knopje bij me om. Ik zei, dit wil ik nog met weg een burning out aan. En ik denk, nou misschien kijk ik mijn film in het bereiken. Dan heb ik alles geprobeerd, maar het enige wat ik kijk in bekendheid. Ze kon me net. En een vrouw die heeft me geholpen om zo'n bedrijf beginnen. Nou, die wordt heel blind. Ik denk, we hebben beter. Ik ben al direct op weg ziek en gestrest. Dus ik ben hem mee opgehouden. En toen heb ik met sociaal wijkteam werd. Toen zei nou ja, ik ben volgende week 60. En de gemeente zei, nou, we verwachten niks meer van. Ik ga maar lekker filmen. Dus ik denk, dan doen we dat. Als ik maar geen geld te zien. En dat ook net. En nou, hoe ziet die leven eruit? Ben je nog alleenig? Ik ben alleen maar de hond. Maar ik heb een bol gedaan. Ja, en door dat filmen kom ik wel uit die comfortzone. Dat er echt uit moet. En dat vind ik wel leuk. En om zulke dingen op te zetten. Ja, ik mag graag met mensen werken. Ik mag graag gezelschap. Ik ben echt een gezelschap. Dus ik zit hier net altijd alleenig.